feeling me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. De Molenstraatfeesten afgelopen weekend, hoe was het? Ja, druk, gezellig. We hadden mooi weer zaterdag. Dus het was eigenlijk gewoon geslaagd. Wat stond er allemaal op het programma? Een braderie voor kinderen, een heel speelterrein, ponyrijden van de hondruiters. En vandaag staat de koers er nog op. Zoals je ziet hier de bak, die is precies goed voor 1 rijbaan. Maar we willen 3 rijbanen kunnen leggen voor onze wedstrijden. En ook een goed springparcours op kunnen zetten. En in de winter de schaatsbaan. Dus we willen de bak wel groter gaan maken. En daarvoor zijn we heel veel geld aan het verzamelen. Daarvoor hebben we afgelopen week bij de Molenstraatfeesten ponyritjes en hoefijzersversieren georganiseerd. Om wat geld voor onze clubkas te verzamelen. Hoe is het nou om hier in Kloosterzande te wonen? Ja, heerlijk. Ik voel me er echt wel heel erg thuis. Ja, is er een beetje een dorpsgevoel? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat zeker de lokale voetbalvereniging, VV Hontenisse, staat echt wel midden in het dorp. Als je hier naar de supermarkt gaat, dan kan je rustig een half uurtje uittrekken, want je komt zoveel mensen tegen waar je een praatje mee kan maken. En je hebt het net al over de voetbalclub, maar ook een wielerkoers vanavond. Absoluut. Wielerronde Kloosterzande vanavond. Dus daar hebben we enorm veel zin in en we gaan er een mooie wedstrijd van maken met z'n allen. Ja, we hebben hier een hele grote kaart van Zeeuws-Vlaanderen bij ons. En we gaan eens even kijken of de mensen een beetje topografische kennis hebben en weten waar Kloosterzande ligt. En of ze weten waar we morgen zijn als we in Hoek staan. We zijn vandaag met de zomer van ZVL in Kloosterzande. Ja. Kunt u eens even aanwijzen waar dat ligt? Ja, nou dat is correct. Dat is Kloosterzande. Wij zijn hier. Nee, veel noordelijker. Oh, veel noordelijk. Oh ja, hier zo boven het water. Nee. We zitten wel in Zeeuws-Vlaanderen. Ik ga je helpen. Hier, in dit gebied. Okay. Daar is Kloosterzande. Nou, het is goed om te weten waar ik woon dan. Ja, precies. Morgen zijn we met de zomer van ZVL in Hoek. Weet u waar Hoek ligt? Tegen Terneuzenmeer, denk ik, hè? Nee, dat is Saamslag. Juist. Dat is hem. Hier? Nee, iets hoger. Juist, dat is Hoek. Nou, goed. die toch goed. Nog wat werk aan de winkel. Ja, dat was allemaal weer de allereerste aflevering van de zomer van ZVL hier vanuit Kloosterzande. We hebben heel veel mensen gesproken en morgen zijn we weer terug. Annemarie, hoe vond jij het gaan? Nou, het is een beetje improviseren, maar het is uiteindelijk allemaal goed gekomen. En we hadden leuke gasten in de uitzending, dus top. Zo is het. En morgen zijn we terug, maar dan vanuit Hoek. Graag tot dan!